En op een bepaald moment is de wind te sterk. Uw baleinen kunnen dat niet meer dragen. Uw baleinen zullen breken. Mijn baleinen die buigen en die draaien. Dat je paraplu zelf dat doet. Hè. Dus je hebt dat zelf niet in de hand. Maar wat u hier ziet, dat gebeurt op een duizendste van een seconde boven uw hoofd. Je zult dat nooit niet zien, dat gaat te snel. En als dat overslaagt, is dat heel eenvoudig. U trekt eraan en u loopt gewoon door. Dat is fantastisch. Hè? Ja. Wij zijn Marieke en Merel en wij zijn van de band The Good, The Bad and Bart. En vinden jullie de avondmarkt zelf ook leuk? Ja, ik vind het super. Ja, ik vind het zelf persoonlijk eigenlijk een van de leukste optredens om te doen. Eigenlijk de avondmarkt in Sluis. En wat voor optredens doen jullie nog? Alles. Alles, van babyshowers tot festrock. En ik denk alles wat daartussen zit. Ja, festivalletjes, barbecue'tjes, feestjes, groot en klein eigenlijk, alles. En als mensen jullie binnenkort nog een keer willen zien, waar kunnen ze dan terecht? www.goodbadbart.nl. Ik weet het niet. Wij stappen altijd in de bus en dan zeggen we tegen die mannen, waar gaan we vandaag naartoe? Maar als je op de site kijkt of liked op Facebook, dan kun je volgen waar we moeten spelen. Ja. Ik ben Man in de Kraan, ik ben groepscoördinator van het vrijwillige korps Groepsluis van de brandweer. Onderdeel van de grote brandweersluis van de gemeente. En wat doen wij? Wij zijn hier op de avondmarkt om wat de veiligheid te controleren. We maken iedere keer ons rondje met een brandweerauto om de doorgangen te kijken of iedereen er langs kan. En we verlenen wat hulp in het algemeen. En we zijn lijfelijk aanwezig als aanspreekpunt. En hoe zijn de avondmarkten tot nu toe verlopen? Tot nu toe zijn ze heel rustig verlopen. En een avondmarkt gaat met redelijk wat regen. Jammer, dan is het allemaal wat vroeg klaar. Af en toe is een klein incidentje dat je zijn ambulance toch wat begeleiding moet geven. Het kindje wat dus zoek is en waar je dan toch de papa en mama van terugvindt. Dat zijn zo de incidentjes die we tegenkomen. Hallo, kijk het tv!